VVSB TV wordt mede mogelijk gemaakt door Broekhoff, Hoon, Praxis en Flexible Human Services. Dit is de tweede wedstrijd van het seizoen. VVSB tegen FC Dovo. En hier ziet u Sjaak van der Berg aan de aftrap. Deze wethouder komt met deze aftrap en deze eerste goal die eraan zit te komen, het nieuwe sportpark van VVSB openen. Hij speelt dit met een paar echte clubiconen. En vooraan ziet hij een meisje die straks waarschijnlijk de goal gaat scoren. Wethouder van der Berg, zeker aan de bal. Vladimir Jotic. Ik voel een beslissende voorzet aankomen. En de goal. Nee. Poging 2. En die zit erin. En bij deze is hier het sportpark geopend. Dit was nog een minuut stilte voor Gerard Rotteveel. Hij is 75 jaar geworden. Dat vond ze een hele goede verdediging. En pupil van de week, Quinty Stadhouders. Ze zit al 2 jaar op voetbal en ze voorspelt dat VVSB gaat winnen met 2-0. Laten we kijken of dat nog uitkomt. Dovo is een aanval aan het opbouwen. We gaan langs de linkerflank. Goeie voorzet op Ares. Ares gaat neer. Scheidsrechter geeft helemaal niks. Nu VVSB in balbezit. Gaan naar een opening zoeken. Goeie combinatie. Goeie bal. En daar gaan we. Daar hebben we hem hoor. En bal op de paal. Druk bezochte wedstrijd weer zoals gewoonlijk. Hier hebben we een ingooi op een redelijk gevaarlijke plek. Goeie bal naar de linkerkant. Komt er een voorzet uit. Ja, hij weet hem voor te krijgen. Oh, Arends. Kan er vanuit de andere kant nog iets ontstaan? Ja, er komt nog een voorzet aan. Arends op de lat! Bal is nog in het spel. Het lijkt redelijk ongevaarlijk, maar er kan nog wat uitkomen. En VVSB heeft de bal in bezit. Druk gezet door VVSB. En ze veroveren de bal. Bal naar Martins. Martins met de voorzet. Komt er eentje. En Sloesje. Oeh. Beetje gekloot, maar VVSB is nog in balbezit. Goeie bal. Martins, pas hem. Nee, hij doet het zelf en hij schiet finaal over. Zo! Wat een goal van Zeelst. Komt hij goed weg, joh. Dat is een goede kopbal van hem. Goeie actie. En de keeper is eerder bij. Zit hier nog wat in voor VVSB? Zo! Het scheelt nog niet heel veel van de nieuw. Dovo levert in. Goede mogelijkheid voor VVSB. Martins. Waar is hij? Goeie bal. Schlussen. Oh! Moeilijk onder controle te krijgen die bal nog. Corner voor VVSB nu. K-
kunnen ze misschien nog uit de tweede lijn wat halen. Martins. Wow, wat een bal joh. De 1-1, de gelijkmaker is hier hoor. En het is geen lelijke goal. Staat hij wel helemaal vrij ook. Wat een schot joh. Schot van Zeeman, geblokkeerd. Dovo is nog steeds in balbezit. Goeie combinatie hier. Arends. Zo. Goeie redding van Valk. Door de benen getikt. Oh, wat een mooie bal. Sluisse. Oeh, goede redding ook. En deze moet er toch echt in, joh. Zo. Wat is dit? Zandbergen. Komt er goed langs. Paasje naar rechts. Komt er ervoor. Nee, een schot. En Evers schiet naast. VVSB weer in balbezit. In de aanval, goede bal. Daar gaat Tom. Tom Kok met de goal, zo! Matige keep wel, maar wel een prima goal. Vooral de combinatie ervoor. En nu staat VVSB ineens op voorsprong. 2-1 voor. Dovo vangt op. Pija. Die dribbelt even erlangs. Zo. Op snelheid. En de kans. Oh, wat een kans joh voor Dovo. Schieten ze wel heel ver naast. Corner nu. Weggewerkt. Misschien een counter voor VVSB. Nee, Dovo pakt het terug. Een goede bal op links. Waalde. Kan hij er langs. Goede actie met de voorzet. Ja, dit is een goal. De bal is over de lijn geweest. Het is weer 2-2. Even kijken in de herhaling hoor. Ja, het is Yassar met het doelpunt. Corner voor VVSB nu. En weggewerkt. Maar in de tweede lijn weer opgevangen door VVSB. Goeie bal. Nu het schot. Het scheelde niet heel veel. Laatste minuut bijna. Corner voor VVSB. De redding. Van der Smar gooit hem heel snel weg. En nu komt er nog een counter voor Dovo aan. Kunnen ze misschien de wedstrijd zelfs nog binnenslepen. Voorzet. En Yassar mist hem. En dat was het laatste fluitsignaal. Frans, 2-2 gelijk gespeeld. Wat vond je van de wedstrijd? Ja, ik denk dat wij zeker eerste helft een aantal goals hadden moeten maken. En dat we weinig weggeven. En dat zij maken de 1-0. We gaan de rust in met het gevoel dat we er nog wel wat van kunnen maken. En tweede helft maken we een mooi 2-1. En dan valt het weer een beetje onze kaart thuis in elkaar. En geven we kansen weg. Ja, is eigenlijk wachten op de 2-2. Super zonde.